Voelt deze Stasic Lam Tour echt als een tweede comeback dit seizoen? Nee. Eigenlijk is het maar een tussenstoppie. Het heeft niet meegezeten sinds Roubaix. Ik was aan een comeback bezig en toen viel ik hard in België, waardoor ik weer 2 weken oud ben geweest eigenlijk. Ik ben net begonnen met opbouw en eigenlijk ben ik hier omdat het een Nederlandse koers is en ik even bij de begeleiding wou zijn en ga gewoon dag per dag bekijken. Maar de echte comeback zal pas eind juli zijn of zo. Niet eens een NK? NK, ik weet het nog niet. Dat hangt af hoe het hier gaat. Maar kijk, dan ook nog zal het zijn om mee te rijden. Meer dan dat ook niet, helaas. Dus ik hoop dat het gewoon goed gaat en dat ik in juli hard aan het werk kan. En wat ik zeg, eind juli, begin augustus, dan pas mogen we over een comeback praten, hoop ik. Hoe blij ben je wel weer dat je weer lekker kunt koersen? Lekker kunt koersen, dat is het nog niet. Dus, maar ik ben wel blij dat ik op de fiets zit. En stap voor stap gaan we nu vooruit. En, is dat maar werken? Ja, je zegt het voelt nog niet lekker om te koersen. Is dat omdat je gewoon het ritme nog niet hebt? Of is het nog lichamelijk ongemak? Ja, lichamelijk ongemak. Ja. Moet ik nog even kort omschrijven wat het is? Mijn ribben zijn zwaar gekneusd. Ik heb nog last van mijn schouder. Zoals je misschien hebt gezien, heb ik heel hard omhoog gevallen. Dus dat is ook nog niet 100%. Het is gewoon harde klappen geweest. In begin april was het links, in de Ronde van België rechts. Dus ik ben er goed door elkaar geschud. En ik hoop nou dat ik gewoon wat minder pech heb en dat het goed gaat. Zeg je halverwege juli, augustus weer goed, dan heb je het over Bing Bang Tour? Hoop ik. Maar dan mik je op een Bing Bang Tour? Is dat zelfs niet, gewoon niet ter sprake? Dat zou mooi zijn. Ja. Ik bedoel, het is sowieso het doel om daar te rijden. Dat is wel realistisch. Alleen, ik ga gewoon hard werken in juli, trainen, uren maken. En dan hoop ik een goede conditie te pakken. En hopelijk een goede conditie inderdaad voor de Bing Bang Tour. Dankjewel.